It is said that what is called the spirit of an age is something to which one cannot return. That the spirit gradually dissipates is due to the world's coming to an end. For this reason, although one would like to change today's world back to the spirit of 100 years or more ago, it cannot be done. Thus, it is important to make the best out of every generation. In een normaal gezin, maar hoe normaal is een normaal gezin? Op 8, 5 jaar een ander vrouw de mappement. Nog een keer moest ik zonder boven van mijn kamer in. En hoorde ik het tot boven dat volwassen meisje kamer zin. Duurde niet lang of de setting was veranderd. Pa was weg en moeder bleef alleen met haar zoon achter. Het was niet als zo makkelijk, maar ik heb nooit zo voorgelopen. Maar was lastig, deed maar alles voor de eindjes aan elkaar te knopen. In het lager had ik een geslaagde resultaten. Ik was er aan mijn woorden, de zin maakte rap een nieuwe man. Buiten kom was zalig, ik heb me nimmer verveeld. En al dat ik deed was meisjesplan en dekkertjes spelen. Het leven was simpel, maar in besef van helden van de crisis. Het ergste dat gebeurde was dat stickers kwijt was van Panini. Dat kleins, let marbles maakte me super gelukkig. Maar de klokken staan niet stil en het leven wordt als aan drukker. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Mijn niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en besef dat je grote last moet dragen op je schouders. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Mijn niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en besef dat je grote last moet dragen op je schouders. De middelbare scholen was een heel andere wereld. Er waren geen jongens mee, iedere jong was nu een kerel. En kerels kregen ongevoede meisjes in de klasse. Het zijn gewone meisjes, maar meisjes met veel klassen. De speelplekken werd de spot voor zaken te bespreken. En er werd niet meer gespeeld, maar naar elkaar gekeken. Groepjes waren bendes met eigen eigen dag. Niet meer heel de klasse top. Je was dit of je was dat. Je was happer of skater. En dat er twee jaloers werden op dat je was, dan was je nog een keer een grote faker. Ik herinner me dat ik zelf werk op school en verwaarloosd. Dat was belangen niet zo van belang, let me niet maho. Je draagt die eerste maskers, je draagt die lijkt wie anders. Maar creëer op dat moment ook wel een individueel karakter. Dus ik word een skater of een happer. Ik word een hiphopper, want dat vond ik veel straffer. Teksten dat ik begrepen, dat ik kost te relateren. Van de eerste keer dat ik hoorde was ik hele haast bezeten. Nu had ik een echte reden voor mijn school werd niet te maken. Want ik word een hele dag bezig met mijn teksten bij te schaven. Contact de alcohol, ik heb wel lekker wat gezopen. Een paar keer ziek verliefd geweest, mijn herten werd te brogen. Uit tieners zit eens kiezen tussen solo of de massa. En is niet zo simpel meer, lijkt dat je als kind nog aan gedacht had. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Mijn niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil. Je wordt doeder en besef dat je grote last moet dragen op je schouders. Koren door te vertrekken naar een ander stad. Gent kwam terecht in een onbekende habitat. Overal studenten, Pitaco, nightshops. Zorg milieu wat dat de gemiddelde burger high wordt. Studeren vlot en ik word eindelijk bewust zo in dat vreed was. En nu moest ik hem afgeven, kost het niet. Grafisch designer, richting kies de noodzaak. Niet geïnteresseerd in wat ik deed, ons vast te zijn de oorzaak. Dat ik valde voor mijn vader, maar ik werd aan de meesterwerk. Mijn meisje en muziek, want vanaf dat moment de eerste plek besefte dat mezelf nog niet heftig kende. Dus begon ik aan een zoektocht die leidde naar het onbekende. Ik zocht een overal naar antwoorden en vragen. Waarom dat ik mezelf soms zorgeloos gedragen. Wie zinken, wat wil ik, wat doe ik met mijn leven? Vele teksten neergepend en nog meer boeken heb ik gelezen en beseft dat antwoorden op mijn vragen in de regel durf neer. Ik kom dat ik eerlijk durf kijken in de spiegel. Met zoveel potentie, me moet weggaan van de kudde. En op dat moment komt de realiteit me wakker schudden. Want op jezelf we de rekening moeten betaald zijn. De sleur in je leven tot uit 6 buiten normaal vindt. Die job neemt zoveel tijd weg van je passies en je hobby's. Maar hij rond welkom in het leven, hij niet echt een andere optie. De maatschappij is raar, heel de wereld ligt toen eerlijk. Vele schone meisjes, maar hun gedrag is soms zo lelijk. Maar het is moeilijk, iedereen is medeplichtig. En hoe moet die en hoe balanceert de wereld nog wat evenwichtig? Ooit kind was leek je leven vrij van zorgen. Iedere dag was uitkijken naar een nieuwe morgen. Maar als 20er is zoeken naar je plekken in de kosmos. En tot je de puzzels oplost zit in de oplossing verborgen. Nostalgie, missen die onschuldigheid van vroeger. Met niet enigste nachtmerries kwam van Freddy Krueger. Maar het leven staat niet stil.
Jobbar doeder en besef dat je grote last moet dragen op je schouders. Nostalgie, mensen die je schuldigheid van vroeger. Meneer en de nachtmerries van bij Freddy Krueger. Moet leven staan niet stellen. Jobbar doeder en besef dat je grote last moet dragen op je schouders.